De inschrijving voor de tweede editie van de Marathon van Snits is goed uiteenzetten. Dit is precies een jaar hier naar Joert. Dus op 24 juni hebben wij de hele en de huile marathon van Snits. En de vredes daarvoor, de 23e, doen wij een zo'n hele kilometerloop. Die is nij. En in de waarde staat belevingswandeling. Dat is rond het wetter in Snits. En wij doen Joert als voorproefje steeds maar om het even feestelijk te iepen. De inschrijving die begint straks om 12 uur. Doen wij zo'n hele kilometerloop met alle medewerkers, steeds maar vrijwilligers en mensen vanuit de organisatie. De organisatie hoopt dat het zien ont tolvertoense mensen kan meedoggen. Dat is een beetje het doel wat we voor ogen hebben. Ja. Wat een ambitie. Ja, dat moet ook, toch? We moeten wat te dromen hebben. En ik denk dat het ook mogelijk is. Dat gezien het enthousiasme van de afgelopen keer, moet het volgens mij zeker gaan lukken. Bijzonder is dat de route van de marathon om de Snitsermaar heen gaat. En dat er jongs en nachts draaft wordt. En het is in eigen stad, eigen omgeving. Maar ja, alle elementen zitten erin. En nou, deze editie krijgt dan ik nog zo'n hele kilometer. Dus voor een breder publiek. Dus voor iedereen toegankelijk. De marathon Sneken hield dit als er geen slachtenmarathon is. Maar in 2018 is er alweer een slachtenmarathon. De Slachtergoortrouw kreeg een heel mooi evenement en wij doen ook ons ding, zeg maar. Ik denk dat het wordt sowieso een fantastisch jaar natuurlijk 2018. Dus 12 van dat soort evenementen, die kennen zeker op hun eigen manier, met hun eigen beleving wel trokken in.